Goeiedag en welkom bij Boppenslag Café, een actueel café over hutfietsen en doping. Om tafel Andries Hoekstra, hutfietsjournalist, oud-prof-hutfietser Eddy Skurer en uw eigen hutfietskenner Andries Bakker. Setting in verband met de actualiteit dus, want elke nien had het te roeren, in elk geval in de hutfietsraad. In een 1000 pagina's dik rapport van het anti-dopingagentschap wordt de zo'nvoudig toerwinner Lance Armstrong ontmaskeren. Toch collega's verred, ze zullen het zelfs vielen misschien. Eddy, Andries en Andries. Liet ik met die Andries beginnen. Bist vernuveren? Nee. We hebben al maanden aankondigen zijn dat de uitslag van het onderzoek komen zo. En sinds zijn toegeslagen pakt, dus dat hing je zo dat we al in de wereld wel bekend zijn. Maar. Ja, toch heeft het heel lang worden, Andries. Ja, wat mij dan wel verbaast, het is inderdaad bekend dat dit eruit komt zo, maar dat georganiseerde karakter bij US Postal, dat het eigenlijk vanuit de ploegleiding ik eigenlijk opdrong is om de renners, met Bruineel, de ploegleider, en Armstrong voorop. Dat verbaast me wel, want dat is natuurlijk net de vak aan. Dat is volgens mij ongeëvenaard. Nee, best over vernuveren, Eddy, toch, nou, het verhaal nou, ontmaskeren, hij hangt. Nou, als je onder de toer weet al duidelijk dat er wat gebeurt zo. En dat is hoe het pas bekend weer aan. Dus op zich is die een verrassing. En dat is natuurlijk de laatste jaar al een hele grote gebeurd, de laatste 15 jaar. Dus uiteindelijk is hier is 12 misschien, maar ja, het is wel jammer voor de wielersport natuurlijk. Hem stikken u dat rapport lezen? Ik heb een stuk gelezen, juist er om 8 uur waar het ik publiceerd. Op Twitter wie het vanzelf ik voor een dadelijke actie. Ik heb een geervetting van 200 zijden wat globaal tron nam. En daarin komen een heel soort renners onder het wet van US Postal, die het vroeger bij US Postal rieden. Niet nou of op het eind van hun carrière zitten of al krijgen stappen binnen. En nu kunnen ze dus vrij praten. Hè. Tijdens de carrière doen ze dat net. Want ja, dan hing het te volle van nou, dan is het hun baan en begin je aan te praten. Ja, dan trok je die omerta, hè. Dat is die code dat je er net op praten moet. Ja, is die code de SAS zwier in die hutfietsraad? Nou, dat weet ik al net, dat het echt die code zo is, maar ik denk dat bepaalde renners die weten er wel van, bepaalde renners die weten echt van niks uit, maar wat er eigenlijk gebeurt. Dus een structureel dopinggebruik zoals bij US Postal, dat is juist verder weinig, denk ik. Dat is wel uniek. Dat is uniek. Dat denk ik wel, of uniek. Toen was natuurlijk nog Festina, had ik gewoon in die affaire. Ja. TVM-ploeg 1998, dus het is wel vaker voorkomen. Ja. Maar echt op een beetje professionele basis dat het nou bij US Postal nou is, is wel... Toch bleef het voor mij een wonderbaarlijk fenomeen dat een zo'n keer de Tour winnen kan en eigenlijk nooit ergens op pakt wordt. Hoe kan dat? Ja, dat is ongelooflijk, want de trucendoos wel enorm, die wil trucjes gaan om het te maskeren vanzelf. Dus uiteindelijk de UCI gaat ik net vrij uit, want hij had dus iedere keer... worden wel pakt. Hij had dus iedere keer broek gekend en hij is nooit pakt. Dus hij is nooit positief geweest. Nee, maar hoe kan dat, jongens? Ja, dat stiet ik in die geervetting onder oren. Dat hoe vier giet die vlek van mensen die in overtreding binnen. Want er stiet ik in dat er wel controleurs van tevoren onder ploeg bekend maken. Dan krijg je hem een controle. Ja. En wat dan ik uit die verhoren naar voren komt, is dat ze de bus dan stilhouden. Dat er in een stuk bosk wat doping bedobben was. En dat ze dan richting het hotel gingen. Ja, dus als het al zacht giet, dan kun je het natuurlijk lang volhouden. En een van de dagbladen zei ik dat als er een soortoplossing dorst en dat dorst tol worden voordat de EPO nam heeft in een bepaalde dosering, dan heb je niet te traceren. Nee. Dus als je dat weet en je weet wanneer je controleerd wordt, dan kan je natuurlijk net mij. Je mist nog hard proffietsen, maar dan kan je natuurlijk uit dat wollen. Dan kan je natuurlijk een heel soort waan. Ja, maar toch, zoals je zei, ik ben bij de Tour de France en dan op dit moment zitten er gewoon 4 chaperones omheen. En de winnaar die wordt aanleid, de gele truidrager wordt aanleid. En die maakt voor de controle. Dus dan krijg je net even wat dingetjes naar je broek om iets te maskeren. Nee, dat loopt voor een paar tik onbegrijpelijk. Is er corruptie dan? Bijvoorbeeld kennen ze mensen van de dopingorganisaties omkeerpje? Kan dat ik het geval was? Ja, er zijn al die vraagtekens natuurlijk. Dus dat zal ik mooi wijzen hoe ze dat een keer uitlezen van hoe ze dat dienen natuurlijk. Hoe ze dat omzeilen kunnen. Want er moet enorme trucken of maskeringsproducten of... Inderdaad, was het ook zoals zoutoplossingen. Dat ze daar toch alles omzeilen kunnen vanzelf. Want uiteindelijk, als je net positief bent op de controle, dan heb je geen dopingbroek. Nee. Maar het kent dus wel, maar van allerlei trucken. Dus We hebben... En dat verhaal ik me aan de volle leuker.
Van hoe had hij zo lang alles omzeilen kent. Ja, maar dat komt dus net in dat rapport onder water. Nee, want dit ben puur getuigenissen van zijn ex-ploegmaat, maar die hem erbij lappen. Maar hij is nooit positief geweest. Nee. Maar dan wil ik wel eens weten van, hoe kan dat nou? Ja. Hij had historisch gecontroleerd, maar nooit had het wat vinden gekend. Ja, er is al wat oeren bekend bij. Ik geloof pizza-couriers of dat soort dingen. Sint-Tuman wie dan de courier maar de doping in Frankrijk. Dat is het verhaal dan, hè? Ja, dat is toch bizar. Ja, dat is toch te gek voor woorden. En dat vinden dan in hoenekar of zo net, maar... Ja, dat is verschillende verhalen, maar het is natuurlijk absurd. Ja. Heb je het idee dat het beter is? Ja, het is natuurlijk wel een inhaalslag bezig, want in de periode eind 90 jaren, toen ging iedereen aan de EPO en Björn Ries die bij de Mr. 60% nam, die vleeg op een boeteblad de Zwitserse kool op in de Pyreneeën. Ja. Dus dat klopte al net helemaal. En daarna hebben natuurlijk is de UCI die bloedcontroles instelt om toch wel zin om dat peloton weer zo keer mogelijk te krijgen. En toch worden er elke keer weer dopinggevallen bekend. Dus wielrenners bleven het bezieken. Ja, doping is zo oud als de wielersport. En het is iemand geestelijk en lichamelijk zwieren en spanningen leveren. Ja. Plus het feit dat je er nog heel mee verschillen kennen. Dus die verleiding om te broeken is natuurlijk enorm groot. Ja. Dus vandaar dat altijd weer wat geprobeerd wordt van ik maar toch even zien dat ik wat oorsbroeken ken. Ja. Het is Ries heel vrij vier, hè? Om dat verhaal van Eddy, dat Ries dan Mr. 60% weer, zei hij wie zijn hematocrietwaarde. Die moesten ze nachts gewoon wekken, meidje. Volgens wie zijn bloed te dik, dan koelde er in blowen, dan koelde hij in. Dus dan maakten ze hem wekker, dan moest hij hem bewegen, waar het bloed weer wat tinder. En zo kwam hij door de nacht. Maar Eddy Dobist, prof Hutfietser Hest West, hoe kan Ian Safir gaan? Dat je je leven ervoor op het spel zetten? Ja, het er één schaap over de dam is dan volgende meer. Is het spreekwoord. Maar als je één keer iets nam had, denk ik dat je dan bloeien neemt, want dan ben je toch een gebroeker. Ja. Dus dan. Maar hebben ze zelf dan wel in de gaten gehouden hoe gevaarlijk het weer? Dat denk ik het wel, want het is ook algemeen bekend. Dus alle ploegen hadden een dokter in Sint-Simburg. Ze zien op de ploegenfoto zelfs, bij wijze van spreken, in het hier. Dus de jongens die werden al heel lang. Maar daar vertrouwen ze dus volslijn op die dokter? Nou, net alleen, want de Leipheimer had zijn dat bij Rabobank werd ik bloed. Ja. Nou, dat kan ik bij deze voort ontkennen, want ik ken dokter Leinders. En die had ik het laatst hier bij Peter Pas in ploeg werkt, bij Histor. Dus Leipheimer liegt? Ja, die liegt, want Safir had ik Geert Leinders ken, dat wie toen de dokter. Er gebeurde er absoluut niks. Dat wie, maar monsieur, dat wie natuurlijk in die periode, hè? Dat wie in die periode, maar... een renner kan natuurlijk altijd individueel dingen doen. Ja. Dus, zelf experimenteren. Ja, je bent genoeg vrije tijd om eens even te zien van waar kan ik nou wat oors op je boeten mijn ploeg om. Ja, maar even op het verhaal van Leipheimer. Die zei van Leipheimer zei van ik broek 18 jaar ongeveer is het? Ja, 2002, 2004 had het bij de Rabobank ploeg rieden. Dat we in de tijd van Dr. Leinders inderdaad. Ja. En ik in de tijd dat Pieter Wening daar kreeg. Nou, Pieter Wening is eind 2004 pro worden al die ook best een goede maat. En die is 2004 weg trobrust met machine etapewinning. Dus het maar justjes met Leipheimer rieden. Maar Leipheimer zei dus dat er wel sprake best had van een georganiseerde doping. En ik een rieder nummer 14. Ja, maar die naam Leinders hebben we inderdaad net nemen. Dus wat dat Leinders dat wordt wel zijn de arts van de Rabobank. Ja. Dat wordt wel zijn. Die naam is Troskust. Nee, dan kun je opzoeken wat het is natuurlijk. Ja, dan kun je toch opzoeken wat het is. Dat zou Leinders best gaan matten. En het opmerkelijke is wel dat juster is dat rapport van de Amerikaanse antidopingautoriteit publiceert. En daarvoor de Sky-ploeg, die dit hier domineert, het diezelfde lijntjes die als ploegarts. Nou, intern onderzoek. Dat zijn intriges. Dus dan denk je wel van wat kan het wezen. Waarom komt het op Leipheimer en Pieter Wening, uw eigen Frieske profrenner, het justjes met hem fietst. Pieter Wening, hij wie net heel ree om commentaar te aan, maar hij deed het uiteindelijk toch. En hij zei dit erover. Dat verhaal van Armstrong, dat ziet al... Dat hangt al langer in de lucht dat het ergens deze tijd naar boeten komen zo. Dus er is iemand die erop wordt en de woorden die zei van het is net zo. Nou ja, Klee, het is... en daartussenin zit er gebeurt niets, zeg maar. Dus ja, ik weet het eigenlijk ik net. Ik had er eigenlijk niks mee van de waan. En Klee, het is... wat dat omgeet, is het net iets waar ik niet heb druk om had. Maar toen had je in die periode gewoon niet merken?
Nee, ik had daar serieus niks van merken. Dus nee, dat is, wat dat dan gaat, is het wel, ja, dat is voor mij wel een apart bericht om dat zo te lezen, ja. En daar distancieert die Erik Kiel wel van? Nou ja, als de krijg die worden, als dat krijg hoe het is wat ik krijg zijn, nou inderdaad, ja, dan distanceer ik me er wel van. Ja, Pieter Wening zei het, ik heb daar helemaal niks van vernaam. Leeuw je hem dat? Tuurlijk leeuw je dat. Pieter Leeuw altijd. Ja, ik ken Pieter heel goed, dus die stelt daar net om liggen. Dus Ja. daar steek ik mijn hand voor in het vuur. Ja, als Leipheimer liegt. Maar Ja, ik kan krekkels zijn dat daar had hij individueel dienen, dat denk ik, dat ken haast net Dat hoors. heeft hij net onder leiding ja, van een artsdienst. Steeds, maar En net met een zijn rabo bekentenis probeert hij natuurlijk iedereen er maar in te loeken. Op een of meer, denk ik. Dan om zijn eigen patie wat schinder vegen Ja. misschien. Ja. Maar hoe zoek ik net weten? Maar is het net zo in die periode dat gewoon het hele peloton broekte? Dat je zegt van 180 renners bij die spek in de Tour de France, broeken ze al 180 af? Want Ja, dan ik heel weet gestructureerd aan taak. Ik weet er zelf natuurlijk net mee. Ik ken alleen maar uit ervaring spreken van tot met jou en dat ik fiets daar. Ja. Toen werd al in de opkomst dat er wat dat er producten in omloop waren bij Hut van Fietsingong, zeg maar. Ja. De Italianen die wonnen echt alle wedstrijden. Die reden met uit één ploeg. Gewies, Bianchi reden ze met 4 man in de koproep. Ja. In de Waalse Pijl. Dan denk je al van hoe ken dit nou? Maar zo'n Hinkepie zou je bijvoorbeeld van begin de keus. We willen proeven en we broeken en we kennen mooi van. Of we broeken net en we kennen het mooi komen en dan kunnen we het goed ophouden. Dus op die manier mat je misschien wel weer dwongen om te broeken. Ja. Ja. Ja, maar vanaf het begin van de EPO-controle, zeg maar. We renners ik al inlegd volgens mij. Want ik was bij de eerste EPO-controle in Solbiare d'Olona bij een wereldbekerveldrit in Italië. En we zitten in hetzelfde hotel dan de Italiaan, wie van de vorige bedoeling. Maar de Janus komt daar een groot doping voor. Alle Nederlandse renners die worden gecontroleerd en alle andere renners. En waar de Italiaanse ploeg, die wie nergens te bekennen. Nee. Dus die wien ik tipt en die zit in een hotel. Ik had van de Poel en Otterborg Vlokken gehad volgens mij. Ja. Dus, Maar en dan nog worden ze opzocht, toch? Dat wie de eerste EPO-controle die er ooit weer. En toen weer de Italianen die weer al tipt. Die wisten dat gewoon, ja. Onder de telefoon, Leeuw Westra. Een hutfietser van nou, Guillaume Leeuwen. Ja, hoi. Hoi. Nou, we zitten hier al haast een kwartier te praten over doping en hutfietsen. Daar heeft kind die nog ervan, denk ik, nou al. Je is alles een beetje in de boeten kwam. En als je er nog van, het is gewoon goed, dat we weten wat er al hier gebeurd is. En dat is een goede zaak. Maar voor de rest kan ik daar ook heel weinig over vertellen. En ik fiets nou en in die tijd wie ik er net bij, dus daar kan ik heel weinig over vertellen. Nee, maar god, het hutfietsen krijgt wel weer een klap in zijn imago in elk geval. Ja, natuurlijk is het net goed, maar het is wel goed dat het naar buiten komt wat er al is gebeurd in die tijd. En ik denk dat dat wel heel goed is, maar inderdaad, het is net goed voor de sport. Nee. Dat is niet wat zeker is. Maar skrikst van de verhalen? Of wist ze het wel? Ik wist het net, maar het ziet er al wat onder te komen natuurlijk. Hè. Maar Armstrong al die verhalen en alles. En dat nou in één keer alles in één keer in de boeten komt. En met al die renners die alles druk gooien, daar schrik ik wel van, ja. Zat het ook bij US Postal gaan is, Leeuw, hè? Maar zo'n gestructureerde vorm van doping, dat de hele ploegleiding eigenlijk dat initieert. Zou dat in deze tijd ook nou mogelijk wezen? Nee, ik denk het net. Nee. Waarom net? Wij werden zoveel gecontroleerd en dat is ik kan heel weinig vertellen hoe het toen had ging, maar ik kan wel vertellen hoe het nou gaat. En nou dat had jaren nadelen gewoon, hè, die controles. Als ze staan hier bewijzen van elke week of om het 12 weken staan ze bij de door. Dus ik denk net dat het echt dat volle ding meer is van. Dus het had een nadeel dat ze altijd bij de doorstaan. Maar ja, het had ook wel voordeel. Maar Leeuw, met alle respect, Armstrong werd ik heel vaak controleerd. Ja, dat klopt. Ja, en die wie altijd negatief. Dus wat dat dan gaat, daar zit ik wat in. Maar, is het net zo dat in doping dat controleurs zeg maar, altijd achter de feiten oorrennen? Ja, misschien wel. Ja, het bloot een heel lastig verhaal natuurlijk. Maar
Ja, ik denk dat in deze tijd, dat ik nou prof ben, ik denk dat het nou gewoon echt dat het echt op een goede wij is. En dat ik gewoon, ik denk dat het vrij normaal nou op het heden gaat. Want de kist gewoon zien naar jonge renners die overkomen, die kunnen ook gelijk wel een goede uitslag rijden. En nou ja, en dan, als het dan weer omgaat in het tijd, ja, dan weer het haast net te doen als die verhalen niet is. Dus ik denk dat het wel heel goed, wel beter is in ieder geval nou. Als je het chance hoest om die heen of in die eigen ploeg, wat zou je dan doen? Wat kan ik er om doen? Nee, maar wat zou het voor diezelfde doen dan? Zou je er dan nog in mooi willen? In zo'n ploeg? Nee, ja, ik ga gelukkig ook naar mij maken. Ik had wel mij maken dat er al renners bij me in de ploeg zijn die het ook al dingen. En mij Rico en zo, nou ja, dat ben natuurlijk wel, dat jek heel vier. En, maar daar verhoor ik niet om. Ik blijf gewoon mijn eigen ding gewoon doen. En ik ga gewoon op deze manier gewoon verder. En wat de rest doet, of wat de ploeg doet, ja, dat mag ze zelf weten. Maar ik doe gewoon, ik ga gewoon zakken auto, zeg maar. Ja, en doe bist er van hoe het zorgen dat je op ballen en seas de Tour de France winnen kunnen? Ja, echt? Ja, ik denk het wel. Oké, nou dan sturen wij daar een heel soort ballen en seas daar. Ja, dankjewel. Oké. Liewe, hartstikke bedankt dat je even naar de telefoon komen woest. Jo. En succes. Ja, dankjewel. Kun je de Tour de France op ballen en seas winnen, Eddy? Nou, dat denk ik net, nee, dat kan je net op de ballen precies winnen. Dan moet je toch wel alles goed uitbalanceerd wezen. Ja. Maar kun je het zonder doping? Nou, iedereen geen doping broekt. Nee, maar kun je het in deze tijd kun je in de hutfiets verhaald van nou de Tour de France winnen zonder doping? Nou, net dus. Nee. Dat is toch een trieste constatering, man? Nou, daarom is het heel goed dat dit soort excessen dat nou onpakt is. En ik denk dat Leo ook gelijk heeft dat hij zei van nou de nivellering zust ik wel in het peloton. Hè? Ja. Dat er meer tappers binnen, het is een breder deelnemersveld, dus de doping niet nou dienen wordt. Ik denk dat dat net meer saai op deze manier gebeurt, maar dat het meer incidenten binnen, als die Rico die hemzelf een bloedtransfusie houdt en haast deergiet, die wordt dan pakt. Maar dat ben denk ik de individuele gevallen. Nou, hoop ik natuurlijk. Dat hoop je maar snel. Zonder goede medische begeleiding kan je net de Tour winnen. Dat is wel heel duidelijk. Nee. En dan is het gek hoe dat die medische begeleiding giet. Ja, doping is natuurlijk een goed groot woord. Je hebt natuurlijk producten waar je wat beter van herstellen en dat soort dingen. En, dus het hoeft net altijd doping te wezen, maar je moet wel heel goed medisch begeleid wezen natuurlijk. Ja. En, om een Tour te winnen. Dus, ja. En is het zo dat het zou wezen dat altijd de controleurs achter de feitelijkheden en de nieuwigheden die het weer uitvoeren binnen herinneren? Dat denk ik al. Dus bleef het altijd bestaan? Doping moet altijd bestaan in de sport, maar dan net alleen in de wielersport natuurlijk. Hè. Ik bedoel, ben ik in andere sporten weet ik nog rotzooi zeg maar. Dus alleen het is correct Formule 1 natuurlijk. Hè. Als je Formule 1 een beetje volgt, ik volg het zelf net zijn bord, maar dan had een oorde team had een bepaald spoiler erop zet, werd het tot een beetje harder zeg maar. En dat bloed bij dat zal bij het wielrennen niks aan bloeden. Want je had natuurlijk een lijst van producten die mij net broeken, maar er zit ook altijd wel wat producten tussen zitten van die het stimuleren werken goed, en die net op belicht staan en ben je toch. Maar uiteindelijk kun je 10 jaar later weer pakt worden. Altijd er dan wel. Als het spul bewaren misschien wel, dat vind ik nou jammer van deze zaak. Hij is dus nooit positief. Wie ze nou hoe het met dopingstalen kwam, toen weer het positief, toen weer het positief, toen weer het positief. En dat is er net. Dus het kan ik een dan hinderen misschien toch. Dus er altijd een zweem van hetze-achtig iets achter zitten, of net? Dan hinderen ze misschien toch van over, maar net broeken, want we kennen hoe hier, of zien hier, kan je dus nog wel pakken. Ja. Maar nu is het nog steeds. Dan hoort het een raar vaag verhaal. Dus ergens klopt het natuurlijk net. Dus op basis van het verklaringen dat hij nou aanpakt, zeg maar. Ik leer onder echt positief is. Dat ze gewoon een dopingstaal aanpakt hier. Dat is hij dus net. Nee. Dus de vraag is natuurlijk wat doet de UCI met dit rapport. Nou, want hij is natuurlijk net positief geweest. En dus het kan de advocatenkwestie ben ik bang. Om hieruit te komen. Want maar, we moeten even, want Eddy die praat je wel heel die toer het fietsen, maar we moeten eerst maar eens even zien wat koe die eigenlijk. Zullen we even een stukje zien?
Schuurder is weg en hij heeft een heel snel gaatje geslagen. En kijk eens hoe makkelijk het lijkt als die Schuurder rijdt. Dan zie je geen enkele inspanning aan hem af. Maar hij rijdt dus nu gewoon weg van de groep Maassen en Vignon en alle andere grote. Ja, wordt Ja, het gaatje is groot genoeg. Schuurder wint dus de Koningin-etappe. Nu over de streep. Ronde van Nederland, laatste etappe in het hier. Jontje 91 volgens mij. Jontje 91. Ja. Gewone bal en seas. Gewoon een bal en zie je, ja. Zij Ik is. heb wel een pilskan, jongens, van tevoren. Oh, die is wel een pilskan. Dus en dat mooi wel. Dat staat net op een list. Nee, ja, had je het in de wedstrijd nemen, dan mij het volgens mij nee, net. dat Maar maakt niet, nee. ik kan me herinneren dat ik jongens een pilskan had. Ja. Dat is van 88 gewoon 93 wie zo profhutfietser. 94, ja. Of 94. Ja, wat heeft Sto er doel van vernaam? Want het wie de opkomst van de EPO. Wat heeft er van vernaam? Ja, je verneemt natuurlijk wel wat. Je natuurlijk in de wandelgang pik je van alles op vanzelf. En nou ja, het werd dus al wel duidelijk dat vanuit Italië alle producten slikt werden die bij je hut van fietsen gingen. Want op een gegeven moment, ik geloof dat ik in begin jaren hier, dan begonnen de Italianen alle wedstrijden wat te winnen. En dan wie ik nog het Oostblok kwam natuurlijk ik, omdat de Murrevallen die ben ik al in prof. En ja, daar gebeurde ik wel eens wat, zeg maar. Dus Je wist dus dat het gebeurt. Ik wist dat het gebeurt, ja. Dat wist iedereen eigenlijk. Ja, dat wist iedereen, ja. Wat is nou het meest pregnante voorbeeld voor die? Dat zei van, nou, hoe is het mogelijk? Hij fietste eerst geen deuk in een pakje boter en... Nou ja, let zo zeggen dat doktoren wel een hele belangrijke rol spelen. Ja. Dus ik ben de beste in de Tour van jaren 80. Dat, Fillon Le Mans, het duel vanzelf. Le Mans die het eerste weekend kwam je eigenlijk net vooruit. Maar toen weer een jongen, die wielrenner, die zei van... ik zou zijn dokter hier omrennen bij de stad. Van nou zal het wel goed komen. En het kwam ook goed en hij won de Tour, zeg maar. Dus... Le Mans, de grootste vijand van Armstrong, hè? Ja, vandaar dat ik het even neem. Want hij had natuurlijk, Armstrong had hij helemaal oud maken in de pers. Ja. Dus dat is Maar natuurlijk net... ik zeg net dat hij dopingbloed had, maar... maar dat weer toen wel bij hem het verhaal. Dat weer wel het verhaal, ja. Want hij fietste net goed en de dokter weer daar en hij begon goed te fietsen. Ja. En hij won de Tour. Hij won de Tour, ja. Ik zeg net dat het doping weer, maar ja, het is wel medische begeleiding. Dat zou zeggen. Nee, maar Eddie is toch zelf ook weer vaak. Dan is in de E3-prijs, dan is hij in de kopgroep met alle mannen. En dan komt er een van Vlaanderen aan, dan leiden we wel weer voor de televisie en dan zie je Eddie Schuurder mee. Ja, nee. En dat lijkt me net een abandon, hè? Maar is het zo dat dan bij de grotere wedstrijden dat dan voorstel wordt om dat oren spulbroeken? Ja. Ik heb wel, ik reed de E3-prijzen, bijvoorbeeld de Goert, Brabantse Pijl en het was door België. En weer nog zijn koers en dus die ik me voor de overwinning mee. En een week later in de Ronde van Vlaanderen, ja, daar koe ik net bij de eerste 30 fietsen. En daar wist lekker goed? Ik wie lekker goed, ja. Alleen nog zij weer niet een stikken beter. Maar dan wil je toch knetter, daar wil je frustreerd van toch dan? Het had me wel eens enorm frustreerd, ja. Maar waarom was er dan net zijn van? Dan kom je als hutfietser, klap je toch ik bij de media aan en zeg je van nou, sorry hè, maar dat gaat je net helemaal goed. Dat doe je zelf net. Nee, dat doe je op dat moment, dat doe je dat net, nee. Hij is toch wel eens van de keus die dat mensen zijn, nou, broek het ik, Eddie, of is dat nooit gebeurd? Nou, het is zijdelings wel eens gebeurd, maar ja. Dat, maar altijd nooit... het is net zo dat een ploegje dwingt om, of opleidt om bepaalde producten te nemen, want je bent natuurlijk zelf baas. Ja. De renner bepaalt. De renner bepaalt, Dat zei ze ook, hè? Van de renner is zelf verantwoordelijk. Ja. Het voor die een overweging geweest om met het fietsen te stoppen? Ja, in 94, wie mijn laatste hier, het werd eigenlijk wel duidelijk dat je eigenlijk net meer zonder EPO fietsen kon. En dat was voor mij een van de redenen om te stoppen. Want hoe is het net stoppen? Nee, ik ben wel echt wel in hart en nieren wielrenner, zeg maar. En ik eigenlijk nog wel graag hier of drie fietsen wil, 3-4 hier. En dat zie je er eigenlijk daar toch net meer in, mede daar toch. Gewoon? Ja. Vanwege doping? Nou, net alleen vanwege doping. Nee, maar wil ik in de anonimiteit blijven of... Ja, het wie wel een keuze voor mij op dat moment. Duidelijk, heel duidelijk wel. Dat is een trieste constatering dan. Ja, als je ik wie al 30 en ik hier natuurlijk wel redelijk fietsen. 8 wedstrijden won en wel goede prestaties deelzet op zich. Dus
ik ben net gefrustreerd of zo van bepaalde zaken. Ja, maar in de Ronde van Nederland. En het is natuurlijk ik zo dat je ook op een gewone manier hulp vieren komen kennen. Of misschien ik wil wedstrijden winnen. Dus ik heb wedstrijden gewonnen en goed rijden. En, ja. Het jaloeren zit er haast op. Komt het goed met het fietsen? Ja, ik zeg juist hier nog een tweet voorbij komen van een zanger Blauwtsoen. Die is ik vervent wielerliefhebber. Ronde van Lombardije had ik vers gesjonkt. Hij zei van het fietsen is krek als een goede film. En de leefde. Je werd continu bedrogen, maar je blowen ervan houden. Dus dat, zij is het dan weer. Beter kunnen we net eindigen, man. Nee, beter kunnen we het eindigen. Veel dank dat je hier komen wonen om hierover te praten. Want zo hier het Bobbeslag Café. Na je week dan hebben we geen café, maar dan ben we er wel op waanzin maar een extra bobbeslag. Want dan is de wedstrijd Foppe versus Marco. En die zullen we wijdwijdig verslaan. En nou dadelijk zit Nijs hier een heel mooi joen te wensen. Doeg!